Hoe voelt dit nou? Het laatste ritje naar het Tjoekeloon? Krijgen zoals de meesten met veilig hoe komen. Vier is niks. Je bent er net weemoedig onder. Nee, ik hoop je wel attacken met mijn broers nou. Die hebben dat aardig wel. Ja, oh, dat is zo mooi vet. Zijn we met haal lang het finaleren? Even hè? Kippenhut. Nou, voor de volgende kant, hè? Hoe is dat? Het zijn Hevers, wij gaan naar los. Het plezier en medaille alweer.